Goedendag allemaal, het is vandaag vrijdag 27 juni. Allereerst wil ik jullie excuses aanbieden dat blok 6 zo lang heeft geduurd. Het is inmiddels alweer 2 weken geleden. Maar door middel van, doordat ik eigenlijk bizar weinig tijd heb gehad en dat ik van software ben geswitcht en daar een beetje mee onder de knie moest komen, zeg maar, dat ik het een beetje onder de knie kon krijgen, heeft het allemaal wat langer geduurd. Dus blok 6 is in de maak. Ik ben nu hier samen met Tommy weer op het kanaal voor blok 7. En omdat ik eigenlijk niet allemaal zo kort achter elkaar wil de blogs wil plaatsen, heb ik besloten om dit blog gekoppeld te doen. Dus eigenlijk blog 6 en 7 in één blog te verwerken. Dus ik wens jullie alvast veel kijkplezier met blog nummer 6. En daarna komt blog 7 erachteraan. Met hopelijk een paar mooie vissen, maar dat zal deze sessie uit moeten, dat zal moeten blijken uit deze sessie. Ik wens jullie alvast veel kijkplezier. Zo, de eerste van het weekend, een schub van 10 kilo, afgepaard, maar wel blij mee met deze vis. Elke vis eigenlijk. Elke vis die ik vang, ben ik heel blij mee. En de eerste van misschien een paar van het weekend, we zien wel. Ik ga hem terugzetten. De vis van Tommy van vannacht is verder stilgebleven. We hadden er best wel veel vertrouwen in, maar toch heeft een stuk dit jaar, tenminste tot nu toe de sessies die we gevist hebben, niet de resultaten die we eigenlijk ervan gehoopt hadden. Ik denk dat het op dit stuk van dit gedeelte van het kanaaltje dat de vis hier op de een of andere manier toch niet zo massaal rondhuist als de voorgaande seizoenen. En verderop zijn wel nog hele mooie stukken met een hoop lelies en een hoop ook andere toch wel vismagneten, om het zo maar te noemen. Dus ik denk dat we maar weer aan ons favoriete bezigheidje gaan beginnen en is toch weer inpakken en een andere stek gaan zoeken. Ik hoop niet dat er nog veel locals bij zijn gekomen. Het is dit jaar met de locals iets drukker aan het worden. Dat is wel goed te merken. De vorige keer hadden we ook nog maar net een stekje. We gaan maar weer inpakken. Lijkt me een strak plan en dan gaan we even verder zoeken. Misschien wel verderop op dit stuk en anders op een ander stuk. Ja, we maken er een hobby van het inpakken. En, mobile angling. Mobile angling noemen ze dat. Juist. Dus we gaan het wel zien. Ik zie jullie straks wel weer. Een nacht met één vis ingepakt zijn op het kanaal. Hebben we een stukje rondgereden. Best wel wat kilometertjes gemaakt inmiddels wel weer, maar maakt niet uit. En we zijn neergestreken op een andere categorie, op de Maas, op de rivier. En toch wel water wat bekend staat om wel mooie grote vissen. Niet alle stukken van de Maas zijn bijvoorbeeld echt gruwelijk grote vissen, maar het is vaak ook zoeken. Dit stuk heeft Tommy in het verleden ook gevist, ook al mooie vissen kunnen vangen. En we gaan het proberen. We gaan eerst eens even goed de stek aanvoeren. We vissen in de vaargul, in het midden van de rivier. We proberen twee hengels eigenlijk op een voerstek te vissen, die we nou gaan opbouwen. Ik heb hem een kilo of, dat zal het zijn, 2,5 kilo hier in een emmertje zitten, gemixt. En die wil ik eigenlijk verspreid in het midden van een vaargul, eigenlijk verspreid over een zone van een 20 meter lang, zeg maar, wil ik een grote voerstek aanleggen. Waar we allebei ieder één hengel op gaan vissen. En verder gaan we allebei de andere twee hengels, de buitenste hengels, zeg maar, vissen uit de rand van de voerstek. En zo hopen we eigenlijk vannacht deze nacht nog een paar leuke vissen te kunnen vangen. Het leuke van de Maas is dat je altijd verrassingen zijn. Alle vissen zijn uniek. Het is nooit, het is niet echt te zeggen van het wordt schubspiegel, hoog gebouwd, lang gerekt. Variatie is hier het sleutelwoord, denk ik.
En we gaan het zien. Ik heb er zin in. Kijken of jullie vandaag of vannacht of morgen vroeg nog een mooie vis kunnen laten zien. Misschien niet dit stuk, maar ik vis wel graag op de rivier, maar op de een of andere manier is het niet wat ik ervan verwacht had. Ik had echt zo vanmorgen nog twee keer een vis in springen, maar korter in de kant. Maar ja, korter in de kant. Een meter of 40 aan de kant, denk ik. En misschien liggen we te ver. Er is ook veel minder scheepvaart dan vroeger. Daar kan het ook aan liggen, ik weet het niet. We zullen het moeten ondervinden en de volgende keer iets meer voorbereid, denk ik, te werken. Op de boot meenemen. Ja. We hebben nou puur alles vanaf de kant gedaan. En eigenlijk, we weten gewoon dat de rivier, zeker als je op zijn afstand ook op het midden een beetje wil voeren, of ja, misschien dan toch de volgende keer weer dichterbij. Nou sta je eigenlijk met een lamme arm te smijten met op 2,5-3 kilo bollen. Ja. Terwijl als je gewoon met je bootje erop gaat, en dan kun je ook gewoon veel mooier verspreid voeren. En, ja, we moeten gewoon gaan kijken. De volgende keer misschien toch de grotere boot mee, dat we vanaf dat we vanaf de kant gewoon kunnen varen naar een andere stek toe. Vanaf de weg, vanaf een boothellinkje. Ja, inderdaad. Dat is toch wel de beste manier, denk ik, om hier op zo'n optimaal swim te vissen. Ja. Sowieso mobiel zijn. En, ja, mobiel zijn. Dat is effectief. Daarom. Dus, we houden het hierbij. Ja. Volgende keer waarschijnlijk wel weer op het Uitkanaal. Ja. Tot de volgende keer. Genoten hebben van blog nummer 6.
Zoals ik jullie van tevoren al vertelde, zijn we inmiddels aangekomen op het kanaal weer. Het is vandaag dus vrijdag 27 juni. We zitten weer op een hogere stuk, waar we in blog 2 ook best wel een mooie sessie hebben beleefd. Althans, ja, ik had meer vissen dan Tommy, maar we, ja, op zich maakt het ons nooit zoveel uit wie de meeste vissen vangt, als we maar gewoon lekker ons ding kunnen doen en gewoon dat de vis gevangen wordt überhaupt. Het ziet er veelbelovend uit, het regent een beetje. We hebben onderweg al een plans regen gehad. Het zag er op buienradar behoorlijk onweerachtig uit, dus al met al valt dit nog mee. We zitten even voor 2 nachten. Het is nu 9:30. Het is redelijk tegen schemer al aan het worden. Dus ik heb de hengels alvast opgeklipt. En ik ga me zo meteen mijn hengels maar even uitgooien. Ik heb besloten om eentje weer op de oude plek te doen met een snowmannetje. En de andere hengel zoals de vorige keer, zoals die ook best wel goed liep op de Tjolderik. Ja, ik ben benieuwd wat het gaat brengen. Tommy is nu op een andere stek gaan zitten, rechts van mij en voorbij de bocht. Dit omdat we de vorige keer, vorige sessie, toen we hier zijn wezen kijken, een hoop actieve vissen hebben gezien. Een hoop aasplakaten, een hoop aasbellen. Alleen toen zaten er hier in de hoek zaten locals te vissen. Dus konden we daar dus niet gaan zitten vanwege daar dus ook de switch die we toen gemaakt hebben. Maar ja, we hebben er nu veel vertrouwen in. We kunnen stekken bevissen die we willen bevissen. Verder heb ik nog niemand gezien zover we daar hebben kunnen kijken. En ik ben er benieuwd naar. We gaan toch eens zien wat deze sessie gaat brengen. En ja, zoals gewoonlijk het bekende verhaal. Ik hoop dat we mooie vissen kunnen laten zien aan jullie. En, het blijft voor ons leuk om het blog te maken. En als er feedback is of tips of dingetjes die jullie voor ons hebben om de blogs nog mooier te kunnen maken, dan horen we het graag. En we gaan lekker vissen. Ik denk dat het een heel mooi plan lijkt. Hengels erin, gas erop. Ik heb ze vast opgeklipt. Het is een kwestie van beazen en smijten. Super. We gaan het proberen. Aan het vissen en ik zit even bij Tommy om te eten, een stukje verderop. En Hoesijn Bolt is er niks bij, maar ik kon even een sprintje trekken, want de hengel met de chot ging er vandoor. Prachtige vis, 15,4 kilo schub op de Salty Squid pop-upje, dus op chotrig, naked chot. En ja, heerlijk. Sessie begint net, 2 uurtjes gevist dus al. En om de sessie zo te beginnen is alweer goddelijk. Hij is een beetje aan de wilde kant. Dus ik ga hem lekker terugzetten. De foto is al gemaakt. Hij gaat weer terug. Super. Gisteravond zijn aangekomen, ging het op zich al gelijk wel lekker van start. Ik had vannacht rond 11:30, nadat we 2 uurtjes lagen te vissen ongeveer, al gelijk een mooie schub van 15,4. Hele mooie hooggebouwde vis. Echt een super start, vind ik dan tenminste. En voor mij kan de sessie nu al niet meer stuk. Heerlijke vis. Vervolgens vannacht heeft Tommy nog twee aanbeten geforceerd. Alleen ja, op de een of andere manier weet de vis toch bij hem direct na de aanbeet een stuk af te wijken naar rechts richting de lelies en zich daarin vast te zwemmen. Waardoor hij dus tot nu toe allebei de runs die hij gekregen heeft helaas heeft verspeeld.
Het is vroeg. Het is nog vroeg in de ochtend. Ik ben eigenlijk net wakker. We gaan zomaar eens kijken wat de rest van de dag kan brengen. En de komende nacht uiteraard. Tijdens het bakje koffie zetten. Ik had net een zilt gevangen en hengel teruggegooid. En een half uurtje daarna liep hij alweer aan. Om een uur of 9. Prachtig spiegeltje. 12,7 kilo. Echt een oude knots. Heel mooi scheurpatroon. Heel op de tjotterig. Met alweer een salty squid pop-upje erop. Ja, mooie vis. Ik ga hem terugzetten. Kast 20 meter naar links opgeschoven omdat de stek die ik van hieruit bevist ik van 20 meter verder, maar door de verkeerde angle van de lijn ben ik 4 vissen verspeeld, omdat ik kon geen de vissen zwommen eigenlijk allemaal direct de pomp in, omdat ik uit een verkeerde hoek viste eigenlijk. Vorig jaar totaal geen last meer had, van op dezelfde stek rond de 30 vissen gevangen, maar op een of andere manier lukt het dit jaar van op die stek niet meer. Dus ben ik verkast en vis ik eigenlijk meer direct naar de stek en kan ik uit een andere hoek meer kracht, meer druk uitoefenen op de vissen die naar de plomp willen, maar niet kunnen. En jammer genoeg 4 vissen verspeeld, dus de mens moet iets doen. En we gaan zien of dit helpt. Ik denk het wel, maar dat zullen we straks waarschijnlijk nog wel zien als ik een paar vissen in het netje heb. Met deze prachtige schub van een bekende. Ik had hem van het voorjaar ook op volgens mij ook 25 precies. En hij is eigenlijk niks gegroeid of niks afgevallen. Gewoon hetzelfde gewicht weer. Hier op de tjot terug. Tot nu toe loopt alleen de tjot.
niet de snow manager, maar gewoon de chotterig. Dus, lekker. Kijken wat de volgende gaat worden als hij er komt. Maar dat heb ik wel vertrouwen in. Prachtig. Morgen na een regenachtig nachtje en een mooi spiegeltje, 10 kilo vanmorgen vroeg. Midden in de nacht in de regen ook nog een klein spiegeltje van 1,3 kilo, die heb ik al gelijk teruggezet. Gisteravond nog een klein schupje van ook 1,4 of 1,5 kilo, ook gelijk teruggezet. En, ik heb vernomen dat het bij Tommy vannacht weer een stuk minder is gegaan, maar die ga ik zo eens eventjes gaan we het zo maar even over hebben. Deze kan weer terug. Super. Totaal drama sessie verkast, omdat ik dacht van op die manier een andere hoek in de lijn te krijgen en ja, visten, nog een vis te kunnen vangen, maar al 4 vissen verspeeld op die andere stek deze nacht, nieuwe kans en ook deze verspeeld door lijnbreuk deze keer in de kant. Ik heb hem gezien in de kant. Het was echt een deftige vis, maar ja, drama gewoon, pure drama. Ik ben echt blij dat ik naar huis mag. Dat zeg ik niet gauw, maar het was echt een klote sessie voor mij. Voor Erik was het top, die heeft 6 vissen gevangen, dus nu naar huis en op naar de volgende sessie zal ik zeggen, met meer geluk.